Bij een training in de Bosk van Oranjewoud rint ze meerdere breuken op in de Ruchterskonk. Na het maken van de retreatsprong komt ze verkeerd del. De nummer 4 van het EK Allround wordt opereerd en een maandlange revalidatie volgt. Ik richt me puur op het lekker rijden hier in een Voltia of genieten van werk als steen. En natuurlijk de hoopst ik oude weken van dat het in één keer echt nog een stap beter gaat. Alleen nog, dan merk je wel een paar dagen van tevoren van dat komt gewoon nog te kwaad. Het viel van Nauta dan ik een beetje dubbel. De teleurstelling dat ze net naar de Spelen gaat, maar ook de grutskes. Dat zal weer ieder kennen. En ik vind het wel fijn dat het nog vooruit gaat. Want ja, dat is net zo vanzelfsprekend. Perspectief neem je dat dan? Ja, precies. Ja. Dus van die dingen, omdat het ik wel eens echt minder gong is, ja, dan komt hij zelf in. Maar dat wist donders goed. En dat was hij zelf natuurlijk een beetje, toch iets moois voor houden. Maar goed, kijk gewoon mijn ritje goed rijden. En ja, dit is dan het resultaat. Antoinette de Jong won op het Olympisch kwalificatietoernooi de 3000 meter. Zij gaat naar de Spelen, die kost Irene Wust.